Hi, goeiedag. Dit is op mijn make-up tafel, mijn rommel, kwastjes. Nou, maar dit is mijn everyday bakje, torretje. Waar een aantal producten staan die ik gewoon fijn vind om bij de hand te hebben. Hierbovenop. En hier heb ik een laadje met overgebleven kleine Chanel dingetjes. Hier heb ik zo'n puff. Hier heb ik mijn primers. Met ook een puff. Dat is een mini primer. Dat is een under eye brightener. En hier is ook een mini primertje van Elf. En dit is ook een minietje van Elf. En twee eye primers en deze lip maximizer. Dit zijn gewoon dingen die ik pak gedurende de maand. Die minietjes liggen hier omdat ik ze gewoon wil opmaken. Dan heb ik de basisproducten. Ik heb hier twee concealers. Vorige maand had ik de Charlotte Tilbury en mijn favoriet, de Maybelline Erase, is een poeder van Catrice en de Halo poeder van Smashbox. En de skin tint van Smashbox. Ik doe alles ook weer gelijk terug, dan blijft de rommel een beetje beperkt. Hier heb ik de bronzer van Glowish. Een blush van Glowish. Een blush en contour van NYX. Liquid highlight van Catrice. En de Liquid Blush in Pillow Talk van Charlotte Tilbury. Dit is Painterly van MAC. En dit is, ja, weet ik niet precies welke kleur dit is. Nou, misschien moet ik even mijn bril opzetten ondertussen. Dit is... Mensen zeggen altijd, het staat niet op. Maar het staat op een stickertje aan de zijkant. Sand Dune. Die zit er standaard in mijn oogschaduwbakje. Dan heb ik Milani. Dit is het 110 Partner in Crime. Dan heb ik de Dusty Matte van Catrice. Ik heb altijd mijn Elf Lash and Roll. En twee oogpotloden. Een bruine en een beige variant. En ik had hier vier van die 5 in de box van Catrice. Dat zijn voor de ogen. En dan voor de lippen. Had ik... deze van Catrice. De Intense Matte Lip Pen. Ik had van Charlotte Tilbury Very Victoria. Ik had van Charlotte Tilbury Runaway Royalty. Van Milani had ik... Pleasure. Van L'Oreal had ik No Shame. Dan had ik van Milani nog de Keep It Full in kleur 13. Rosewood. Dan had ik een Satin Liquid Lipstick in de kleur Luxe. En deze Volumizing Booster van Catrice in de kleur... The Power of Nude. Verder had ik een jumbo pencil van Chanel. En dit is de kleur Discretion. Dit is een lippotlood van Elf. In de kleur Light Brown. Dan heb ik een Zoeva potlood... Barbara en van Charlotte Tilbury Iconic Nude en
Pillow Talk. En nu ga ik nieuwe dingen uitzoeken. Dus gaan jullie mee in mijn laadje. Dit zijn foundations. Dit zijn tubetjes met liquid lip. En wat ik graag wil, is de Forever Nude van Dior. En ik ben ontzettende ei. Maar dan wil ik dus ook de Dior Forever, ja, concealer erbij. Qua primer ben ik de L'Oreal aan het proberen. Dus dat is goed. En verder, nee. Verder hoef ik hier niks. De onderste la is oogproducten. Maar daar heb ik deze maand geen zin in. Weet ik nu al. En dan gaan we in de grote la kijken. Dan komen we hier. Blushes tegen. En ik denk dat ik de Chanel blush wil in 020. Dit is een Le Beige kleur. Lekker neutraal. We gaan voor een high-end. En dan wil ik ook een Chanel highlighter. Verder niet. Het is niet zo dat ik me heel erg beperk aan deze. Dit zijn highlighters. Dit zijn allemaal liquid en cream blushes. Maar hier heb ik ook nog allemaal liquid en cream blush. Dit zijn allemaal poederblushes. Zullen we Pillow Talk doen? Ja, we doen Pillow Talk. Dus dan gaan we verder. Dit is allemaal wenkbrauwen. Dan gebruik ik gewoon mijn Essence totdat die op is. En dit is dan allemaal bronzer en contour. We doen de Chanel. En wat heb ik hier dan nog meer? Nee. Nee, we doen de Chanel. En dan hier, oh, dan moet ik helemaal de andere kant. Als je wilt draden, heb ik de poeders. En dan zoek ik deze. De Dior Powder No Powder. Zo. Hier heb ik al een paar Chanel lippenstiften die ik gewoon her en der pak. En wat ik dan graag wil. Is. Ik kan het echt serieus gewoon bijna niet lezen. Pillow Talk. Ik wil Pillow Talk deze maand. En ik wil de Huda Liquid Lipstick deze maand. Wat hebben we hier nog meer? Oh, ik wil een elf. Jeetje. Hier heb ik dus al mijn... even mijn bril af, want zo kan ik het niet zien. Die is nog leeg. Ah, hier zijn de elf dingen. Ik wil... bril weer op. Dirty Talk van elf. Erbij. Zo. Dan heb ik voorlopig genoeg, denk ik. Dat wordt mijn... Ja, het is één grote rommel. Maar dat gaan we opruimen. Kijken of dat lukt midden in het filmpje. Ik kan gewoon naar mezelf kijken. Dit wordt de nieuwe... Everyday bakje.
En daar gaan jullie natuurlijk ook nog een Get Ready With Me mee zien. Maar dit is zeg maar even het startpunt. En er komt vast nog wat bij. Maar goed, hier ga ik even mee verder. Bedankt voor het kijken. Duimpje omhoog. En tot de volgende keer. Doei doei.